وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Vandaag zal ik nog enkele details vermelden met betrekking tot de Badri-metgezellen die ik heb genoemd. Waarna de reeks over de Badri-metgezellen die ik wilde presenteren zal worden voltooid. Met betrekking tot Hazrat Amir bin Rabia is vastgesteld dat de naam van zijn vader Rabia bin Kaab bin Malik was. Er zijn ook verschillende overleveringen die hij vertelde. Abdullah bin Amir bin Rabia vertelt op gezag van zijn moeder Hazrat Abdullah Layla bint Abi Hathma, die verklaart: wij vertrokken richting Abyssinië en terwijl Amir bin Rabia een bepaalde taak ging uitvoeren, verscheen Hazrat Omar, die toen nog een polytheïst was en voor mij stond. Wij werden door hem onderworpen en ernstige moeilijkheden en wreedheden gegeven. Hazrat Omar zei tegen mij: O Abdullah, ga je weg? Ik antwoordde: ja, bij God. Wij gaan naar het land van Allah, totdat Hij ons rust schenkt. Jullie mensen hebben ons zoveel pijn bezorgd en ons aan zoveel vervolging onderworpen. Hierop zei Hazrat Omar: mogen Allah jullie beschermer zijn. Zij zegt: op die dag hoorde ik een tederheid in Hazrat Omars stem, die ik nog nooit eerder had gehoord. Daarna vertrok Hazrat Omar en hij was bedroefd over ons vertrek. Ze zegt dan: plotseling kwam Hazrat Amir terug van zijn zaken. Dus ik zei tegen hem: O Abu Abdullah, heb je zojuist Omar gezien en zijn tederheid en verdriet? Zij moet hem hebben geïnformeerd. Hazrat Amir antwoordde: heb je hoop dat hij moslim zal worden? Ik antwoordde bevestigend. Daarop zei Hazrat Amir: de ezel van Omar Khattab kan moslim worden, maar de man die je net zag, dat wil zeggen Hazrat Omar, zal de islam niet accepteren. Hazrat Layla zegt: Hazrat Amir zei dit uit wanhoop, die ontwikkeld was door de vervolging en wreedheid die Hazrat Omar hem liet ondergaan vanwege zijn acceptatie van de islam. Hazrat Abdullah bin Amir bin Rabia vertelt van zijn vader: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zond ons uit voor de expeditie van Nakhla, ook bekend als de expeditie van Abdullah bin Jahash, die plaatsvond voorafgaand aan de slag bij Badr. Met ons was Hazrat Amr bin Suraqa, die slank en groot was. Onderweg voelde hij ernstige verhongering. Als gevolg daarvan boog hij zich op, was niet in staat om met ons verder te gaan en viel om. Dit was zijn staat van verhongering. Wij bonden toen stevig een rots aan zijn buik en rug. En hij kon met ons verder. Wij bereikten een Arabische stam die ons onderdak bood. Daarna
ging hij verder en zei: ik dacht altijd dat de benen van een mens de maag ondersteunen. Maar in werkelijkheid ondersteunt de maag de benen. Wanneer iemand in een staat van honger, verhongering en zwakte verkeert, dan is hij niet in staat om te lopen. Hazrat Abu Umama vertelt dat bij een gelegenheid de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Amir bin Rabia en Hazrat Sahal bin Hunayf op een spionagemissie stuurde. In 8 Hijri nam Hazrat Amir bin Rabia deel aan de slag bij Salasil, waar zijn hand werd getroffen door een pijl, waardoor hij gewond raakte. Abdullah bin Amir vertelt op gezag van zijn vader, Hazrat Amir bin Rabia, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam eens langs een graf kwam en vroeg van wie het was. De mensen antwoordden dat het graf was van die en die persoon. Hij zei toen: waarom hebben jullie mij niet ingelicht? De mensen antwoordden: u sliep en wij vonden het niet nodig u wakker te maken. Hierop zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: doe dit niet. Jullie moeten mij roepen voor de begrafenissen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verzamelde daar toen rijen en verrichtte haar begrafenisgebed bij het graf. Abdullah bin Amir vertelt dat zijn vader Hazrat Amir bin Rabia zei: wanneer de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons uitzond voor een expeditie, hadden we slechts een zak dadels als proviant. De leider van het leger verdeelde dan een handvol dadels onder ons, totdat het beetje bij beetje zo ver kwam dat we telkens 1 enkele dadel kregen. Dan begonnen ze langzaam maar zeker te eindigen, waarbij ieder individu slechts 1 dadel kreeg. Hazrat Abdullah verklaart: ik zei: o vader, hoe kan 1 enkele dadel jullie volstaan of jullie magen vullen? Hij antwoordde: zoon, zeg zoiets niet, want wij leerden het belang ervan pas toen wij dat niet eens bezaten. Vraag aan hen die honger lijden wat het belang is van 1 enkele dadel. Toen Hazrat Omar de Joden uit Khyber verdreef en het land in de vallei van Qura verdeelde, behoorde Hazrat Amir bin Rabia tot degenen die een stuk land ontvingen. Hazrat Amir vergezelde Hazrat Omar toen hij naar Jabia ging, een nederzetting in de buitenwijken van Damascus. Volgens een verhaal hield Hazrat Amir de vlag van Hazrat Omar vast. Bovendien, toen Hazrat Uthman vertrok voor Hajj, benoemde hij Hazrat Amir als zijn vertegenwoordiger of leider in zijn plaats in Medina. Er zijn geschillen over het overlijden van Hazrat Amir bin Rabia. Volgens sommigen overleed hij tijdens het kalifaat van Hazrat Uthman, terwijl anderen zeggen dat hij overleed in het jaar 32 of 33 Hijri. Sommigen zeggen zelfs dat hij overleed in het jaar 36 Hijri, terwijl anderen stellen dat het in het jaar 37 Hijri was. Volgens Allama ibn Asakir lijken de verhalen over zijn overlijden in het jaar 32 Hijri het meest accuraat. In de overlevering met betrekking tot zijn overlijden wordt gemeld dat na het martelaarschap van Hazrat Osman, Hazrat Amir de meeste tijd in zijn huis bleef. De mensen hadden niets van hem gehoord tot de dag dat zijn begrafenisstoet vanuit zijn huis vertrok. Abdullah bin Amir vertelt van zijn vader Hazrat Amir bin Rabia: in de tijd van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam trouwde een man uit de stam van Banu Fazara een vrouw met een bruidsschat van 2 schoenen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde dit huwelijk wettig. Met andere woorden, zelfs een kleine bruidsschat zoals deze werd rechtmatig verklaard. Abdullah bin Amir vertelt van zijn vader, Hazrat Amir bin Rabia, dat hij eens tijdens een reis de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 's nachts 2 vrijwillige gebeden zag verrichten op de rug van zijn kameel. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef naar het pad van zijn kameel kijken. Het is toegestaan om gebeden te verrichten naar de voorkant van je vervoermiddel. Hazrat Amir bin Rabia vertelt:
Ik vergezelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op een reis tijdens een donkere nacht. We stopten op een plaats waar iemand wat stenen verzamelde en een gebedsplaats voorbereidde. En we baden op die plaats. In de ochtend realiseerden we ons dat onze richting tegenovergesteld was aan de qibla. We zeiden tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O profeet van Allah, afgelopen nacht hebben we in de tegenovergestelde richting van de qibla gebeden. Er wordt gezegd dat hierop Allah de Almachtige het volgende vers openbaarde: Walillahi al-mashriqu wal-maghrib, fa'aynama tuwallu fathamma wajhullah. Dat is, aan Allah behoren het oosten en het westen toe. Dus waar je je ook wendt, daar zal het gezicht van Allah zijn. Met andere woorden, als je dit doet vanwege een misverstand, dan is er geen schade. Het is heel goed mogelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit vers in die tijd reciteerde. Het betekent niet noodzakelijkerwijs dat het op dat specifieke moment werd geopenbaard. Niettemin is dit een overlevering uit Haliyatul Awliya. Hazrat Amir bin Rabi'a verhaalt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Wie eenmaal doorroet over mij bidt, Allah zendt 10 maal groet van vrede over hem. Dus het is aan jullie om minder vaak of meer groeten van vrede over mij te brengen. In een andere overlevering vertelt Hazrat Amir bin Rabi'a dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Gedurende de tijd dat iemand vredesgroeten aan mij brengt, brengen engelen vredesgroeten aan hem. Het ligt dus in de handen van de persoon of hij meer of minder vredesgroeten aanbiedt. Vervolgens zal ik spreken over Hazrat Haram bin Milhan. Het is overgeleverd dat Hazrat Haram bin Milhan geen nageslacht had. Hazrat Abdullah bin Abi Talha vertelt: Hazrat Anas vertelde mij dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn oom, Hazrat Haram bin Milhan, broer van Sulaim, samen met 70 bereden mannen opdracht gaf om richting Banu Amr te gaan. De leider van de polytheïsten daar was Amr bin Tufail, die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg om een van zijn 3 voorwaarden te accepteren. Hij zei dat de stedelingen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mochten volgen, maar dat de dorpelingen onder zijn leiding zouden komen. Hij wenste ook dat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou opvolgen na diens overlijden. Anders zou hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanvallen met een leger van 2000 man uit Ghatafan. Als gevolg daarvan werd Amir ziek met de pest in het huis van een vrouw. Amir zei: Ik ben getroffen door gewone steenpuisten, dezelfde die een jonge kameel van een vrouw uit het nageslacht van Salul heeft getroffen. Breng mij mijn paard. Hij besteeg zijn paard en stierf te paard. Zijn einde is helemaal in het begin vermeld. Verder vermeldt de overlevering zijn stam en stelt dat Hazrat Haram bin Milhan, die de broer was van Hazrat Sulaim, naar Banu Amr ging, vergezeld van een kreupele man en een andere man die van een bepaalde stam was. Haram sprak beide mannen aan en zei: Blijf dicht bij mij. Ik zal de mensen eerst benaderen. Als zij mij met vrede verwelkomen, volg dan achter mij. Maar als zij mij doden, ga dan terug naar uw metgezellen en informeer hen. Hazrat Haram ging naar Amir en vroeg: Verwelkomen jullie mij met vrede, zodat ik de boodschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kan overbrengen? Na dit gezegd te hebben, begonnen zij een gesprek. De mensen van de stam signaleerden iemand die van achter hem naderde en hem overviel door zijn lichaam met een speer te doorboren. Hazrat Haram nam het bloed uit zijn wonden en veegde het over zijn gezicht en zei: Allahu Akbar, Allah is de grootste, bij de Heer van de Kaaba. Ik heb mijn doel bereikt. De mensen achtervolgden vervolgens de anderen en doodden hen en vielen de Qaris aan, waarbij ze allen werden gedood, behalve de kreupele man die de top van de berg had beklommen. Allah openbaarde ons de details hiervan. Daarna eindigde de vermelding van deze mensen. Vertel ons volk
dat wij onze Heer hebben ontmoet. Hij is tevreden met ons en heeft ons tevredenheid geschonken. Gedurende die tijd bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 30 dagen lang enkele ochtend tegen deze mensen, namelijk de stammen van Reel, Zakwan, Banu Lihyan en Usayya, degenen die Allah en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verraden hebben. Dit is een overlevering van Bukhari. Volgens een andere overlevering van Bukhari van Hazrat Anas werd hij aangevallen met een lans in plaats van een speer. Volgens een andere overlevering bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam gedurende een maand tijdens het ochtendgebed tegen de 2 stammen van Banu Sulaim, Reel en Zakwan. Hazrat Anas meldt dat dit het begin was van het Qunut-gebed. Hiervoor verrichten zij het Qunut-gebed niet. Bij het vermelden van het incident van het martelaarschap van degenen die de Koran in hun geheugen gegrift hadden en de geest van hun offer, zegt Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu: bij het bestuderen van de geschiedenis leren we dat de metgezellen ten strijde trokken, alsof hun martelaarschap hen vrede en tevredenheid zou brengen. Als hen tijdens de oorlog enige pijn werd aangedaan, zagen zij dat als troost en niet als pijn. Zo vinden we in historische verslagen talloze voorbeelden waaruit blijkt dat de metgezellen het gedood worden op de weg van Allah als een bron van tevredenheid voor hen beschouwden. Bijvoorbeeld de Huffaz, die naar een stam in Centraal-Arabië werden gestuurd om de islam te verspreiden. Onder hen was Haram bin Milhan. Toen hij Amir bin Tufail ging ontmoeten, de leider van de Amir-stam, bleef de rest van de delegatie achter. Aanvankelijk verwelkomden Amir bin Tufail en zijn stamgenoten hem openlijk uit hypocrisie. Echter, zodra hij ging zitten en zich op zijn gemak voelde en begon te preken over de islam, gaf een ellendig individu zijn kameraad aan. En een individu viel Haram bin Milhan van achteren aan met een speer, waardoor hij neerviel. Terwijl hij viel, lagen de volgende woorden op zijn lippen: Allahu Akbar, Fusto wa Rabbil Kaaba. Dat wil zeggen, Allah is de grootste, bij de Heer van de Kaaba, ik heb redding bereikt. Toen omsingelden deze slechte personen de overgebleven metgezellen en vielen hen aan. Amir bin Fuhaira, de bevrijde slaaf van Abu Bakr, die bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was tijdens de migratie, behoorde ook tot deze groep metgezellen. In feite verklaarde zijn moordenaar, die later de islam accepteerde, dat de reden dat hij de islam accepteerde was omdat op het moment dat hij Amir bin Fuhaira doodde, Amir spontaan zei: Fusto wallah, dat wil zeggen, bij God, ik heb mijn doel bereikt. Deze voorvallen bewijzen dat in plaats van een bron van verdriet, de dood voor de metgezellen een bron van geluk was. Vervolgens zegt Hazrat Muslih Maud radiyallahu anhu dat sommige mensen kwamen om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te ontmoeten. Ik sla dit extract over en presenteer het extract van Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib. Over dit incident vermeldt Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib details. Dit is een nogal gedetailleerd incident. Bara Amiri, die een hoofdman was van de stam gelegen in Centraal-Arabië, bekend als de Banu Amir, presenteerde zich voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam om hem te ontmoeten. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bracht hem heel voorzichtig en vriendelijk de boodschap van de islam over. En in het begin luisterde hij ook met belangstelling en aandacht naar de toespraak van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Maar hij aanvaardde de islam niet, hoewel hij aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voorlegde: stuur een paar metgezellen met mij mee naar Najd, die daarheen kunnen reizen en de boodschap van de islam aan de metgezellen van Najd kunnen verkondigen. Ik ben ervan overtuigd dat de mensen van Najd uw boodschap niet zullen verwerpen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik vertrouw de mensen van Najd niet. Abu Bara antwoordde: maak u geen zorgen, ik garandeer hun veiligheid. Aangezien Abu Bara het hoofd van een stam was en een invloedrijk man, nam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn woord en stuurde een groep metgezellen naar Najd. Dit is het verhaal zoals het door de geschiedenis wordt verteld. In Bukhari wordt verteld dat een paar mensen van de stammen Reel en Zakwan enzovoort, die vertakkingen waren van de beroemde stam bekend als de Banu Sulaim, zich presenteerden voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en beweerden de islam te accepteren.
Vervolgens verzochten zij om een paar mannen met hen mee te sturen, om hen te helpen tegen de mensen van hun natie, die vijanden waren van de islam. Er wordt niet nader ingegaan op de aard van hun hulp die zij vroegen, missionair of militair. In ieder geval vroegen zij om een paar mensen mee te sturen voor bijstand. Een mogelijkheid voor de verzoening van deze beide vertellingen is dat misschien Abu Bara Amiri, hoofdman van de Amirstam, ook meekwam met de mensen van Rail en Zakwan. En hij sprak tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam namens hen. Als zodanig zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam volgens het historische verslag: ik vertrouw de mensen van Najd niet. Waarop hij antwoordde: maak u geen zorgen, ik geef u de verzekering dat uw metgezellen niets zal overkomen. Dit geeft aan dat de mensen van Rail en Zakwan ook met Abu Bara waren meegekomen. En de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was bezorgd wegens hen. Wallahu a'lam. En Allah weet het beter. In ieder geval zond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een groep metgezellen onder leiding van Munzir bin Amr Ansari in Safar 4 Hijri. Deze mensen behoorden voornamelijk tot de Ansar en waren in totaal 70 in getal. En bijna alle waren Qaris. Dat wil zeggen, zij waren goed vertrouwd met de heilige Koran. Zij verzamelden overdag hout uit de jungle om rond te komen en brachten een groot deel van de nacht in aanbidding door. Toen deze mensen een plaats bereikten die bekend stond als Bere Mauna, die zo werd genoemd vanwege een waterbron, ging een persoon genaamd Haram bin Milhan, die de oom van moederszijde was van Anas bin Malik, vooruit met de boodschap van de islam aan Amir bin Tufail, die hoofd was van de Amirstam en een neef van vaderszijde van Abu Bara Amiri. De rest van de metgezellen bleef achter. Toen Haram bin Milhan aankwam om Amir bin Tufail en zijn volgelingen te ontmoeten als afgezant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, verwelkomden zij hem aanvankelijk hartelijk in hun huichelarij, maar nadat hij volledig had plaatsgenomen en op zijn gemak was gesteld en hij de boodschap van de islam begon te verkondigen, gaven enkele booswichten uit hun midden een signaal aan iemand die deze onschuldige afgezant met een speer van achteren sloeg en hem ter plekke doodde. Op dat moment lagen de volgende woorden op de tong van Haram bin Milhan: Allahu Akbar, fustu wa Rabbil Kaaba. Allah is de grootste, bij de Heer van de Kaaba, ik heb mijn doel bereikt. Amr bin Tufail volstond niet met de moord op deze gezant van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam alleen. In feite zette hij hierna de mensen van zijn stam, de Banu Amir, aan om ook de resterende partij moslims aan te vallen, maar zij weigerden en zeiden dat zij de moslims niet zouden aanvallen vanwege de garantie van Abu Bara. Hierop verzamelde Amir de Banu Rail, Zakwan en Usayya enzovoort van de stam van Sulaim. Dat wil zeggen dezelfde stammen die volgens de overlevering van Bukhari als delegatie naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren gekomen, en viel deze kleine en hulploze gemeenschap van moslims aan. Toen de moslims deze bloeddorstige beesten op zich af zagen komen, zeiden zij: wij hebben geen ruzie met jullie. Wij zijn slechts gekomen met een opdracht van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Wij zijn niet gekomen om te vechten. Maar zij luisterden niet naar een woord en vermoordden hen allen. Van de metgezellen die op dat moment aanwezig waren, werd slechts 1 persoon gespaard, die mank was en erin geslaagd was naar de top van een berg te klimmen. De naam van deze metgezel was Ka'b bin Zaid. Uit verschillende verhalen blijkt dat de ongelovigen ook hem aanvielen, waardoor hij gewond raakte. De ongelovigen lieten hem voor dood achter, maar in werkelijkheid was er nog leven in hem en overleefde hij. 2 personen uit deze gemeenschap van metgezellen hadden zich toen van de groep afgescheiden, om hun kamelen en dergelijke te laten grazen. En hun namen waren Amr bin Umayya Damri en Munzir bin Muhammad. Toen zij in de richting van hun kamp keken, zagen zij boven hun hoofden zwermen vogels vliegen. Zij begrepen deze woestijntekens goed en leidden onmiddellijk af dat er een veldslag had plaatsgevonden. Toen zij terugkeerden, zagen zij de gruwelijke slachting die de ongelovigen hadden aangericht. Toen ze dit tafereel uit de verte zagen, overlegden ze met elkaar wat ze moesten doen. De ene stelde voor dat zij onmiddellijk zouden vluchten en Medina zouden bereiken om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in te lichten. De andere ging echter niet op dit voorstel in en zei: ik zal niet vluchten waar onze amir, Munzir bin Amr, is gemarteld. Daarom ging hij verder en werd in de strijd gemarteld. De andere, wiens naam Amr bin Umayya Damri was, werd gevangen genomen door de ongelovigen. Zij zouden hem misschien ook vermoord hebben,
Maar toen zij ontdekten dat hij van de moederstam was, volgens de gewoonte van Arabië, knipte Amr bin Tufail zijn voorharen af en liet hem vrij, zeggende: mijn moeder heeft gezworen een slaaf van de moederstam vrij te laten, en daarom laat ik jou vrij. Met andere woorden, van deze 70 metgezellen overleefden er slechts 2. De ene was deze Amr bin Umayya Zamri, en de tweede was Ka'b bin Zaid, die de ongelovigen hadden achtergelaten in de overtuiging dat hij al dood was. Amr bin Fuhaira, de bevrijde slaaf van Hazrat Abu Bakr, een pionier van de islam, behoorde ook tot de metgezellen die werden gemarteld in het incident van Be'r Mauna. Hij werd gedood door een persoon genaamd Jabbar bin Salama. Jabbar werd daarna moslim en verklaart dat de reden dat hij de islam heeft aanvaard was omdat hij, toen hij Amr bin Fuhaira martelde, onbedaarlijk riep: Fustu wallah, dat wil zeggen, bij God, ik heb mijn doel bereikt. Jabbar verklaart: toen ik deze woorden hoorde, was ik verbaasd. Ik heb deze persoon net vermoord en hij zegt dat hij zijn doel heeft bereikt. Wat een merkwaardige zaak. Toen ik later informeerde naar de reden hiervan, werd mij verteld dat de moslims het opofferen van hun leven voor God beschouwden als het grootste succes dat een mens kan bereiken. Dit liet zo'n blijvende indruk op mij achter, dat uiteindelijk juist deze invloed mij naar de islam trok. De heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, en zijn metgezellen ontvingen het nieuws van de voorvallen van Raji en Be'r Mauna op min of meer hetzelfde moment. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was diep bedroefd over deze incidenten, in die mate dat de verhalen vertellen dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit zo diep bedroefd was over iets voor of na deze gebeurtenissen. Ongetwijfeld was het plotseling vermoorden van ongeveer 80 metgezellen door bedrog. Voor zulke metgezellen die huffaaz waren van de heilige Koran en die behoorden tot een arme en onbaatzuchtige klasse van mensen, geen kleine gebeurtenis. Zelfs naar maatstaven van de barbaarse gebruiken en praktijken van Arabië. Voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam persoonlijk was dit nieuws niet anders dan het verlies van 80 zonen. Eerder nog meer. De reden is dat voor een geestelijk mens de geestelijke banden hem veel dierbaarder zijn dan de wereldse relaties van een wereldsmens. Daarom was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam diep bedroefd over deze tragische gebeurtenis. Maar in ieder geval leert de islam geduld. Bij het horen van dit nieuws zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hierna sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de volgende woorden: Hada amalu Abi Bara'a wa qad kuntu li hada karihan mutakhawwifan. Dit is een gevolg van de actie van Abi Bara, want ik had een hekel aan het uitzenden van deze mensen en was beducht voor de mensen van Najd. Dan wordt er melding gemaakt van Hazrat Sa'ad bin Khula. Hij behoorde tot de stam van Banu Malik bin Hassal bin Amr bin Lu'ay, terwijl sommigen hebben verklaard dat hij de bondgenoot was van Banu Amr. Hij was oorspronkelijk van Perzische afkomst en behoorde tot de stammen die zich later in Jemen vestigden. Amr bin Sa'ad vertelt op gezag van zijn vader Sa'ad bin Waqas: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam mij bezoeken toen ik onwel was op mijn sterfbed tijdens Hajjat al-Wada. Ik zei tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: O boodschapper van Allah, mijn ziekte is ernstig geworden zoals u weet. Ik ben rijk, maar mijn enige erfgenaam is mijn dochter. Moet ik 2/3 van mijn rijkdom weggeven aan liefdadigheid? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: nee. Ik vroeg toen: moet ik de helft geven? De heilige profeet antwoordde: nee. U mag 1/3 weggeven en zelfs dit is een aanzienlijk bedrag. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: het is beter voor u om uw erfgenamen welvarend achter te laten, dan dat u ze in een moeilijke situatie achterlaat, waardoor ze bij anderen moeten bedelen. En wat u ook van uw vermogen uitgeeft om Allahs welbehagen te bereiken, u zult er zeker een beloning voor ontvangen. In die mate dat zelfs als u een hap voedsel in de mond van uw vrouw stopt, u er een beloning voor zult ontvangen. De verteller zei toen: O boodschapper van Allah, zal ik achterblijven bij mijn kameraden? Dat wil zeggen, zal hij daar sterven? Hierop antwoordde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: u zult niet achterblijven. Integendeel, wat voor goede daden jullie ook verrichten om het behagen van Allah te bereiken, jullie zullen er een grotere rang door bereiken. Het is mogelijk dat u achterblijft, dat wil zeggen lange tijd leeft, waarbij sommige mensen voordeel van u zullen hebben en anderen door u benadeeld zullen worden.
De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde verder: O Allah, vervul het doel van de migratie voor mijn metgezellen en laat hen daardoor niet terugkeren. De verteller verklaart vervolgens: Echter, arme Sa'ad bin Khola, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam troostte hem, omdat hij na de migratie overleed, terwijl hij in Mekka was. In een verhaal wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam betreurde dat Sa'ad bin Khola in Mekka was overleden. Dit was omdat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet wilde dat iemand die uit Mekka was gemigreerd langer in Mekka bleef dan de tijd die hij besteedde aan het verrichten van Hajj of Umrah. Ismail bin Mohammed bin Sa'ad vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Sa'ib bin Umair al-Qari beval dat als Sa'ad bin Khola in Mekka overlijdt, hem niet in Mekka te begraven. En volgens een andere overlevering zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas dat als hij in Mekka overlijdt, hem niet in Mekka te begraven. Ter gelegenheid van Hajjat al-Wada, toen Hazrat Sa'ad bin Khola overleed, was zijn vrouw ten tijde van zijn overlijden zwanger. Het was niet lang na zijn overlijden dat zij beviel. Het kind werd snel na zijn overlijden geboren en volgens overleveringen is het 25 nachten na zijn overlijden of zelfs eerder. Toen de nifaasperiode eindigde, reinigde zij zich na de bevalling. Zij bereidde zich voor in afwachting van het ontvangen van huwelijksaanzoeken. Een man van de Bani Abduddar, genaamd Abu Sanabil bin Bukakik, kwam en vroeg haar: Wat is er aan de hand? Ik zie dat je gekleed bent. Ben je misschien van plan te trouwen? Bij Allah, je kunt niet trouwen voordat er 4 maanden en 10 dagen zijn verstreken. Subayya verklaart: Toen hij dit tegen mij zei, veranderde ik in mijn avondkleding en ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en informeerde naar deze zaak. De heilige profeet gaf het edict dat het voor mij geoorloofd werd om te trouwen na de geboorte van het kind, en als ik dat wenste, kon ik trouwen. Uit deze voorvallen kan men bepaalde zaken begrijpen. De volgende metgezel is Abul Hatham bin At-Tayyihan. De naam van zijn broer was of Hazrat Ubaid bin Ubaid of Hazrat Atiq bin At-Tayyihan. En hij nam deel aan de slag van Uhud. In een verhaal wordt vermeld dat Hazrat Abul Haytham vroeg aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: Ik behoor tot de eersten die trouw zweren. Hoe moeten wij trouw zweren? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: Zweer trouw aan mij zoals de Bani Israël trouw zwoeren aan Mozes. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stelde Hazrat Abul Hatham en Hazrat Usaid bin Huzair aan als beschermers voor de Bani Abdul Ashal stam. In de strijd zou hij 2 zwaarden hebben, vandaar dat hij bekend stond als Dhus Sayfain. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft geschreven dat hij in de slag bij Siffin is gemarteld, terwijl hij aan de zijde van Hazrat Ali vocht. De volgende metgezel is Hazrat Asim bin Thabit. Een van Hazrat Asim's zonen was Mohammed, die hem werd geboren uit Hind bint Malik. Met betrekking tot de mensen die dicht bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stonden tijdens de slag bij Uhud, zette Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala een vers uiteen, waarin hij zei dat imam Razi de namen van 14 mensen heeft genoemd, over wie met absolute zekerheid gezegd kan worden dat zij rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stonden, en hem onder geen enkele omstandigheid verlieten. Van degenen die genoemd zijn de namen van de Muhajirin, Hazrat Abu Bakr, Hazrat Ali. De Shia's beweren dat het alleen Hazrat Ali was. Niettemin was het Hazrat Abu Bakr, Hazrat Ali, Hazrat Abdurrahman bin Auf, Hazrat Sa'ad bin Abi Waqqas, Hazrat Talha bin Ubaidullah, Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah en Hazrat Zubair bin al-Awam.
Van de Ansar was het Hazrat Khabab bin Munzir, Hazrat Abu Dujana, Hazrat Asim bin Thabit, Hazrat Haris bin Asima. Misschien was het ook Hazrat Sahal bin Hunayf, Usaid bin Huzair en Hazrat Saad bin Muad. Er wordt ook vermeld dat er 8 waren die zwoeren te vechten tot de dood, waarvan er 3 tot de Muhajirin behoorden en 5 tot de Ansar. Het is interessant om op te merken dat niet één van hen gemarteld werd. Dit is het bewijs hoe Allah de Almachtige hen met buitengewone middelen beschermde. De volgende vermelding is van Hazrat Sahal bin Hunayf Ansari. Hazrat Ibn Abbas vertelt dat ter gelegenheid van de slag bij Badr er 100 kamelen en 2 paarden bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam waren. Hazrat Miqdad bin Aswad zat op 1 en Hazrat Musab bin Umair en Hazrat Sahal bin Hunayf zaten op de andere. De metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bestegen om beurten de kamelen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, Hazrat Ali, Hazrat Marsad bin Abi Marsad Ghanawi, die een metgezel was van Hazrat Hamza bin Abdul Muttalib, reden allen om beurten op 1 van de kamelen. Hazrat Sahal bin Hunayf wordt ook genoemd onder de metgezellen die dicht bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleven tijdens de slag bij Uhud. Yusair bin Amr vertelt dat hij eens naar Hazrat Sahal bin Hunayf ging en hem vroeg om een hadith te vertellen die hij had gehoord van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot de Hururiya groep, dat wil zeggen de Khawarij. Hazrat Sahal bin Hunayf verklaarde: ik zal u alleen datgene vertellen wat ik heb gehoord en niets anders. Ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een groep mensen noemen die vanaf hier, en hij wees in de richting van Irak, tevoorschijn zullen komen. Hoewel zij de Koran zullen reciteren, zal het niet verder gaan dan hun kelen. Zij zullen de islam verlaten zoals een pijl de prooi doorboort. De verteller verklaart dat hij vroeg of de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een teken noemde om hen te herkennen, en hij antwoordde: dit is alles wat ik heb gehoord en ik kan jullie niets meer vertellen dan dat. Ik heb jullie alles verteld wat ik had gehoord en jullie kunnen het zelf uitzoeken. Umair bin Said vertelt dat Hazrat Ali het begrafenisgebed van Hazrat Sahal bin Hunayf leidde en de takbir 5 keer hardop reciteerde. Hierop vroegen de mensen waarom de takbir op deze manier werd gereciteerd. Hazrat Ali verklaarde: dit is Sahal bin Hunayf, die behoorde tot degenen die deelnamen aan de slag van Badr. En de mensen van Badr hebben een onderscheid over de anderen. Vandaar dat ik, om dit onderscheid duidelijk te maken aan de mensen, de extra takbirs reciteerde. Vervolgens wordt Hazrat Jabbar bin Sakhr genoemd. De expeditie van Hazrat Ali naar Banu Tay vond plaats in Rabi al-Akhir 9 Hijri. In verband hiermee staat geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali samen met 150 mensen naar Banu Tay stuurden om hun afgod Fuls te vernietigen. Het gebied van Banu Tay lag in het noordwesten van Medina. Voor deze expeditie gaf de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Ali een grote zwarte banier en een kleine witte vlag. Hazrat Ali viel de mensen van Hatim in de ochtend aan en vernietigde hun idool, Fuls. Hazrat Ali keerde terug naar Medina met een grote hoeveelheid rijkdom die hij van de Banu Tay als oorlogsbuit had genomen en ook veel gevangenen. Tijdens deze expeditie werd de vlag gedragen door Hazrat Jabbar bin Sakhr. Tijdens deze expeditie, toen Hazrat Ali advies vroeg aan zijn metgezellen, zei Hazrat Jabbar bin Sakhr dat zij op hun rijdieren door de nacht moesten reizen en hen 's morgens vroeg moesten aanvallen. Hazrat Ali keurde deze suggestie van hem goed. Het is overgeleverd door Hazrat Jabir bin Abdullah dat hij links van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stond en de heilige profeet plaatste hem aan zijn rechterzijde. Toen vervolgens Hazrat Jabbar bin Sakhr kwam, plaatste de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beiden achter hem.
In één verhaal wordt vermeld dat Hazrat Omer bin Abi Waqas werd gemarteld door Amr bin Abu Wud, terwijl volgens een ander verhaal Hazrat Omer bin Abi Waqas werd gemarteld door Ahsan bin Sa'id. De vermelding van Hazrat Jabbar bin Sakhr is tot een einde gekomen en nu zullen details betreffende Hazrat Omer bin Abi Waqas worden vermeld. Een verhaal dat nog niet eerder met betrekking tot hem was vermeld, was dat hij gemarteld werd door Amr bin Abd Wud en volgens een ander verhaal werd hij gemarteld door Ahsan bin Sa'id. In een ander verhaal wordt vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Qutba samen met 20 andere mensen in 9 Hijri naar een tak van de Qassam-stam stuurde, die in de buurt van Tabala woonde. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beval hen een plotselinge aanval uit te voeren. Deze metgezellen vertrokken op 10 kamelen en zij zouden er om beurten op rijden. Onderweg grepen zij een man en begonnen hem te ondervragen. En hij begon te doen alsof hij niet in staat was om te spreken. Toen, plotseling, zodra hij de gelegenheid vond, begon hij te schreeuwen om de mensen van zijn stam te waarschuwen. Hierop doodden zij deze persoon. Hazrat Qutba en zijn metgezellen wachten vervolgens, en toen de mensen van die stam in slaap vielen, lanceerden zij een plotselinge aanval op hen. Er ontstond een hevige strijd en mannen van beide kanten raakten gewond. Hazrat Qutba doodde veel van hun mensen en keerde vervolgens terug naar Medina met hun vee en vrouwen. Na het nemen van een deel van de khums kreeg elke persoon 4 kamelen, en in die tijd was elke kameel 10 geiten waard. Imam Baghawi verklaart dat Hazrat Qutba bin Amir geen hadith heeft verteld. In ieder geval is de reeks over de metgezellen die ik wilde noemen tot een einde gekomen. En hiermee wil ik iedereen eraan herinneren om te bidden voor de Ahmadis in Pakistan. Bid dat Allah de Almachtige gemak voor hen schept. Aangezien zij momenteel met zeer moeilijkheden omstandigheden te maken hebben, mogen Allah de Almachtige wijsheid schenken aan degenen die verantwoordelijk zijn voor het handhaven van rechtvaardigheid, recht en orde, en ook aan degenen die wreedheden begaan in de naam van Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam, of dat zij door zijn toorn worden gegrepen. Bid ook voor de leden in Burkina Faso, omdat zij nog steeds moeilijke tijden doormaken, omdat de terroristen daar nog steeds wreedheden begaan in de naam van Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam. Ook in Algerije, omdat bepaalde regerings- en juridische functionarissen onrechtvaardigheden tegen Ahmadis uitvoeren, mogen Allah de Almachtige iedereen in zijn bescherming houden. Concentreer u vooral op het gebed en het geven van aalmoezen. Mogen Allah de Almachtige iedereen beschermen tegen de slechte plannen van de vijanden. Na het vrijdaggebed zal ik bij afwezigheid enkele begrafenisgebeden leiden. Ik zal hun details vermelden. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Muhammad Rashid Sahib Shahid. Hij was de zoon van Chaudhry Bashar Ahmed Sahib uit Gojrala in het district Gujarat. Op 19 februari kwamen 2 tegenstanders van Ahmadiyyat zijn huis binnen en schoten op hem en martelden hem. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Op het moment van zijn overlijden was de overleden martelaar ouder dan 70 jaar. Volgens de berichten was de gerespecteerde Muhammad Rashid Sahib alleen in zijn huis in Gojrala, Gujarat. Hij had een gratis homeopathische apotheek in zijn huis ten behoeve van de plaatselijke bevolking in zijn dorp en de nabije omgeving. 2 jonge mannen uit het plaatselijke dorp drongen zijn apotheek binnen onder het voorwendsel dat zij medicijnen zochten en schoten op hem. Naar verluidt was degene die de schoten afvuurde een hafiz Qur'an en de vogel van zijn schot trof gerespecteerde Muhammad Rashid Sahib in het voorhoofd en hij overleed onmiddellijk. Na het incident vluchtten de aanvallers weg. Een assistent van de overledene arriveerde enkele minuten later en meldde het incident aan het plaatselijke politiebureau. Er wordt ook gemeld dat een van de aanvallers, de hafiz Qur'an, zijn lichaam in een nabijgelegen veld is gevonden en de politie onderzoekt ook zijn dood. De andere aanvaller is door de politie gearresteerd. In dit geval heeft de politie tenminste de aanvaller gearresteerd. Ahmadiyyat kwam de familie van de overleden martelaar binnen via Hazrat Munshi Sultan Alim Sahib, radiyallahu ta'ala anhu, die een metgezel was van de beloofde Messias al-Islam en ook in Gojrala, Gujarat woonde, en leraar was op een plaatselijke school.
Hij had de eer om naar Qadian te reizen en trouw te zweren aan de hand van de beloofde Messias al-Islam in 1906. Na zijn eindexamen ging de overleden martelaar bij het leger. Hij verliet het leger echter na enkele jaren en verhuisde in 1984 of 1985 met zijn familie voor enige tijd naar Noorwegen. Hoewel hij de Noorse nationaliteit kreeg, keerde hij in 2008 terug naar zijn voorouderlijk dorp en reisde hij vaak heen en weer. Samen met de landeigenaar begon hij een gratis homeopathische apotheek in zijn voorouderlijk dorp om de lokale bevolking te dienen, wat tot het einde doorging. Bij de gratie van Allah, de overleden martelaar was een Musi. Ten tijde van zijn martelaarschap diende hij als secretaris Islau Irshad in Gurriala. Hij was zeer sociaal en liefdevol. Hij behandelde iedereen als zijn eigen en had een vriendschappelijke relatie met hen. Zijn passie voor het dienen van anderen was een opvallende kwaliteit van hem. Ongeacht zijn geloof verleende hij financiële en morele hulp aan mensen in nood. Hij hield van khilafat. Gastvrijheid was een uitgesproken kwaliteit van hem. Hij stond vooral vooraan bij het bedienen van gasten van het hoofdkwartier. Hij was regelmatig in het aanbieden van gebeden. Van tijd tot tijd organiseerde hij een gratis medisch kamp in het gebied. Zijn neef Rafi Ahmed, die missionaris is in Ivoorkust, zegt: de overleden martelaar was geliefd bij iedereen. Naast de passie om anderen te dienen, was hij ook een uitstekende oproeper tot Allah en was hij buitengewoon grootmoedig. Allah de Almachtige had hem het vermogen geschonken om te genezen. Hij luisterde regelmatig en met grote zorg naar de vrijdagpreken. Onlangs zag de vrouw van de overleden martelaar, Perveen Achter, die in Noorwegen verblijft, een droom dat de overleden martelaar werd aangevallen en dat iemand probeerde hem van het leven te beroven. Daarom vroeg zij hem waakzaam te blijven. De overleden martelaar wordt overleefd door zijn vrouw Perveen Achter, die in Noorwegen woont. 2 zonen en 5 dochters, van wie er 1 in Pakistan woont en de anderen in verschillende landen. Shahid Mahmoud Kahlon, de verantwoordelijke missionaris in Noorwegen, schrijft: hij was een buitengewoon vriendelijk en eenvoudig persoon. Hij hielp mensen in Noorwegen door homeopathische geneesmiddelen te verstrekken. Sinds zijn pensionering woonde hij ongeveer 12 tot 13 jaar in zijn dorp in Pakistan en diende hij de mensen daar. Gedurende deze periode bezocht hij Noorwegen van tijd tot tijd. Allah de Almachtige had hem gezegend met het vermogen om te genezen. Hij stond altijd klaar om de zieken te helpen en bezorgde zelfs medicijnen bij hen thuis. Zijn vrouw behoorde tot zijn familie. Aanvankelijk had zij Ahmadiyyat niet aanvaard, maar zij verzette zich niet tegen haar man. In feite werden al hun kinderen in Ahmadi-huishoudens gehuwd. De laatste keer dat hij Noorwegen bezocht in oktober 2018, hielp hij zijn vrouw met het doen van de bayat. Hij zei dat het doel van zijn bezoek was dat zijn vrouw de bayat kon doen. Hij zei: er is veel tegenstand in Pakistan en ik word zelfs bedreigd. Maar er is daar veel armoede en daarom kunnen de mensen geen medicijnen kopen. Arme mensen kunnen door mij gratis behandeld worden en ik ben in staat hen te helpen. Ik ben niet bang voor de dood, want het is de bedoeling dat die op een dag komt. Ahmadis verlenen daar nog steeds diensten aan de mensheid en doen dat zonder angst. Mogen Allah de Almachtige vergeving en genade schenken aan de gerespecteerde Mohammed Rashid en de familie van de overleden martelaar geduld en verdraagzaamheid schenken. Vervolgens worden 2 mensen genoemd. De gerespecteerde Amani Bassam Ajlawi en Salah Abdelmoin Qutaish uit Iskenderun, Turkije. De missionaris en voorzitter Sadiq Sahib schrijft: als gevolg van de 2 grote aardbevingen in Turkije op 6 februari 2023 verloren ook 2 Ahmadis, een moeder en zoon, hun leven. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Afgezien van hen bleven de overige Ahmadis over het algemeen veilig voor de aardbeving, afgezien van lichte verwondingen. Van de overledenen was er een 23-jarige Syrische vrouw, Amani Bassam Ajlawi, van de Iskenderun Jamaat. Zij was de vrouw van Abdelmoin Qutaish en de schoondochter van de gerespecteerde Salah Qutaish Abu Khalid, voorzitter van de Iskenderun Jamaat. Amani Sahiba heeft ongeveer 2 maanden geleden samen met haar man Ahmadiyyat aanvaard. Haar schoonvader, de gerespecteerde Salih Qutaish,
zei dat hij Amani een dag voor de aardbeving vroeg of zij haar familie had geïnformeerd dat zij Ahmadiyyat had aanvaard, waarop Amani Sahiba zei dat zij haar ouders inderdaad had geïnformeerd over haar aanvaarding van Ahmadiyyat. Salah Sahib zei dat Amani Sahiba erg blij was met het feit dat haar ouders geen harde reactie hadden getoond bij het vernemen van haar aanvaarding van Ahmadiyyat. Ook haar 3-jarige zoon Salahuddin stierf. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Beiden kwamen onder het puin terecht en werden 2 dagen later uit het puin gehaald. Amani Sahiba wordt overleefd door haar echtgenoot Abdul Moeen Qutesh en een 6-jarige dochter, Abira. Shamsuddin Balabari Sahib, de missionaris in Kababir, zegt: Amani Sahiba en de familie van haar man, Abdul Qutesh, zijn vanuit Syrië naar Turkije gemigreerd. Amani Sahiba was een zeer oprechte vrouw, die zich dienstbaar opstelde en tevreden bleef. Toen ze hoorde over het belang van het doen van de bayat, aarzelde ze niet om de eed van trouw af te leggen. In feite moedigde ze ook haar man en broers aan. Hij vervolgt: Mijn vrouw vertelt me dat ze specifiek merkte dat de overledene verbonden bleef met haar schoonfamilie en hen met veel liefde en genegenheid behandelde. Ze was buitengewoon gelukkig op de dag dat ze de bayat deed en ze nam met grote oprechtheid afscheid van ons. Mogen Allah de Almachtige hen met vergiffenis en genade behandelen. De derde vermelding en wiens begrafenisgebed ik zal leiden is Maqsood Ahmed Munib, een missionaris die op 15 februari is overleden aan een hartaanval op 53-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bij de gratie van Allah de Almachtige was hij een Musi. Zijn vader, de gerespecteerde Chaudhry Jan Mohammed, aanvaarde Ahmadiyyat in 1974. Hij studeerde in 1991 af aan Jamia Ahmadiyya Rabwa met een Mubashir-diploma. Daarna diende hij in verschillende steden van Pakistan onder Nazarat Islah Irshad Markaziyya. Van 1998 tot 2006 had hij de gelegenheid om te dienen in het Oost-Afrikaanse land Kenia. Daarna keerde hij terug naar Pakistan en diende deze dagen als missionaris in het district Quetta. Hij wordt overleefd door zijn vrouw, een zoon en 2 dochters. De Nazir Islah Irshad heeft geschreven dat hij oprecht en toegewijd was in zijn werk en dat hij een zeer hardwerkende missionaris was. Abdul Wakil, een missionaris in Quetta, schrijft: Hij had veel respect voor de leven toegewijden. Als de overledene iets niet wist, aarzelde hij niet het aan mij te vragen. Ook al was ik in leeftijd veel jonger dan hij. De overledene bleef enige tijd in Kenia. En hij noemde Kenia altijd in zijn gesprekken. Kenia en de mensen van Kenia hadden een plaats in zijn hart gekregen. De overledene zei vaak dat de mensen van Kenia het meest oprecht waren en veel liefde toonden. Farid Mubarak, die de Qaid Majlis is, schrijft: Hij was uiterst zuiver, vroom, toegewijd, altijd bereid zich op te offeren voor de Jamaat en bezat een diepe liefde voor Khilafat. Hij vervolgt: Toen ik hoorde dat er een zeer ervaren missionaris in Quetta werd geplaatst, werd ik erg blij, omdat dit is wat de Jamaat in Quetta nodig had. Hij zegt: Hij won mijn hart in onze allereerste ontmoeting. De dag dat hij zijn eerste preek hield in de moskee in het district Quetta, kreeg hij complimenten van iedereen die hem hoorde. Hij was zeer gastvrij, hij nodigde iedereen uit bij hem thuis en bediende hen volledig. De passie die hij had voor de Jamaat was zichtbaar in zijn ogen. Wanneer hij een toespraak hield, was deze zo vol passie dat de tranen uit de ogen van de toehoorders stroomden. Hij nam deel aan evenementen en rondleidingen en streefde ernaar om iedereen die hij ontmoette warm te maken voor de Jamaat. Hij bezat een enorme schat aan Jamaat-kennis. Hij was extreem nederig, zoals ik nog nooit in mijn leven heb gezien. Vervolgens zegt hij tijdens het vorige vrijdaggebed: De dag voordat hij overleed, straalde er een unieke gloed van zijn gezicht. Toen ik naar hem keek, zei ik tegen de missionaris in aanwezigheid van de Nazim Umumi dat hij er die dag uitzonderlijk knap uitzag. We hadden er geen idee van dat dit zijn laatste vrijdag zou zijn.
Hierna overleed hij. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken en zijn status verhogen. Als God het wil, zal ik de begrafenisgebeden leiden van al deze overledenen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر